Wat is voor jou het allermooiste dat uw provincie te bieden had? In de verkiezing Het Mooiste van Friesland strijden 10 finalisten om jouw stem. Omroep Friesland Televisie stelt alle finalisten naar jou voor. Joet, de Kliffenkust langs de IJsselmar. Nou, de Kliffen is heel bijzonder in die zin dat gewoon, dat denk je, hoe kan het hier ooit wezen? Dat het alles te maken heeft met een ijstijd van 150.000 jaar geleden. Dat is net al. En dat je extien lezen die tot 2000 kilometer verplaatst binnen door die gletsjers. Dat vind ik wel zeer fascinerend. Dat spreekt heel erg van de verbeelding. Kom je regelmatig, ik denk wel minstens 12 of 20 keer per jaar kom ik je wel, ja. ...150.000 jaar lang, in de ene laatste ijstijd, poetseerden gletsjers uit het vierde noorden bij krachtige hoorn Gasterlaan, in een lichtglooiend landschap van heuvels en marren. Nadat het ijs voortsmolten wie, die de zee zien werk. Bij stormen hapten roegelgolven stikken uit de heuvels langs de kust. Er zou ontstaan de kliffen van Gasterlaan. Het Meuzenklif, het Oud-Marmerklif en het Reerklif. Je hebt de Oud-Marmerklif varieert een beetje tussen de 6 en de 7 meter hoog. Boven NAP dan ook. Nou, bij het Reerklif is het 10 meter. En er ben wel plakken bij zo'n 12 meter hoog. De gletsjers namen stien en gruis mee uit Scandinavië en Eerstelijk Europa. De keiliemlagen van de Gasterlaanse kliffen verrieden nog exact waar de oorsprong leidt. De Grieze keiliem komt uit Zweden en Noorwegen, de Reerde uit de Baltische steden. We zijn hier bij het uitkijkspunt van de Oud-Marmerklif. Zo kun je begrijpen hoe de Reerklif als je naam komt. Want het is heel duidelijk, de kleur is te zien van de Reerde keiliem. En dat moet je voorstellen dat het nou 10 meter beneden weer en dat weer bij het Reerklif het geval. Ja, en dat is natuurlijk fantastisch vanuit zee te zien. En dan de jongens zinnen er wat op, dan weer nog reerder. Ja, en dan in de volksmond, jongens, dit is het Reerklif. En er liggen hier zelfs een paar stukjes, die roegelen dan hier naar beneden. Met uitzien dat ik je net uitgliedje, want het is aardig gladde keiliem. Ben al hier dit is zelfs ten begin wat te verbrokkelen, eerder tot het heel vochtig is. Maar het is hartstikke reed, of reedbruin. Hoewel het Oud-Marmerklif het mooist bewaarde bleun is het Reerklif de bekendste. De scootjeskippers Age en Siep Banstra groeiden hierop in een huishouding van Jogenbeen op een boerenpleertske onder de voet van het klif. Hij werkte op een fabriek en Mem runde de borkerij. Wij hebben als band nooit weten hoe jij dat het weer. Die hebben elk band in een huis hangen. Die hebben alle. Dat is een unieke foto en dat stulpje, daar ziet me dus in de wend we daar mooi, daar sliepen we op één grote zolder mooi in achten als jongens in 4 personen bij en de liedsten moesten eerst op bed, die kregen de kruid mooi. Dat we op het eerste helft zeg maar, van dit huisje, daar lag nacht jongens. En je raakte de kieuut, daar lag in je famke. En daar koest de hemel zien als er bij het lag. Daar ben we wel groot mee worden, maar zelfvoorzienend en zelf redden en zelf doen. Ja, bij elke jong konden wij de mannen voorbij komen zien. Uit de rivier. Uit de rivier. Maar het minst, dat was nog net zo slim, maar dat was wel leuk.
Maar winterdag, je laat de sneeuwbank en ik bij u op bed. Ja. Dan hier de sneeuw binnen. Wij sprongen ik op bed, dan ging ik gauw in bed en de tekkers helemaal onder. En eerst er helemaal onder. En dan langzaam warm worden en dan koest ze op kersten kroepen. Want die eerst er helemaal onder om warm te worden. Maar we zijn er net minder van worden. Wel nee, helemaal niks. Voor 1893 wie dit een behoorlijke topattractie op klif zijn. De meesten uit Amsterdam en gingen dan met de boot naar Lemmerta. En dan gingen ze met de postkoets. Nou, waarschijnlijk eerst een bak koffie halen bij Hotel Jans of bij Kippenburg. En dan gingen ze hier heen. Een soort volk kwam hier. Ik wil in het buitenland en gewoon meesten, ja, de elite natuurlijk, die alleen maar vrij natuurlijk, dat is heel duidelijk. Gewoon, man, hier, toerisme bestond er nog net. Maar die gaan echt een weekend erop uit, even naar Friesland. Zocht elkaar op natuurlijk. En dit weer gewoon een belangrijk punt. Want het weer heel, voor Friesland weer van heel Nederland weer een uniek punt dat er gewoon kliffen binnen. Oost moesten ze helemaal naar Denemarken of naar Engeland daar. Dus vandaar dat je wel aardig wat volk kwam. Doet de zee te volle van het Reeklif opslokte, werd in 1893 besloten de steile kust uit te graven. Het klif werd beklaaid met scherden en kreeg de contouren van een zeediek zoals wij die nu kennen. Om de Eerste Wereldoorlog heen werd met borrings in de kliffen nog volop naar mergel zocht. Het doel wie de mergel te broeken voor het zuiveren van landbouwgroen in Gastelaan. Maar de borrings smiet net genoeg op. Het Reeklif is nog vooral bekend van de betinking van de slag bij Wijs in 1344. De Friezen versloegen toen de legers van graaf Willem IV. Boeren en fiscalieën en iedereen die een heer varken heeft en mij zijn, weet ik het, alles wat maar wapen weer. Dat stond je te waard zien, of dat weer tactisch opstelt, om die Hollanders hier, nou ja, goed te keren. Want ze hebben geen enkel behoefte om onder de tommen te komen van een andere landheer. Op het moment dat hij met zijn leger dus zeg maar die kant uittrok, toen werd hij in één keer uit het Ruidwijk kwam al die Friezen, al schreeuwende van nou lauwe dea slaven wil je spreken, maar op Sodometrie. En nou toen hebben ze dus, ja, ze hebben van die 2800 mensen met uiteindelijk ik meer dan 1600 sneuvelen die uit Holland komen binnen. En Ingrid bloed ik denk alleen van die mensen, maar de Friesen in het dal bleven dat ze ze keerd gingen. En het is zelfs zo, dankzij dat feit, is er nog 150 jaar lang eigenlijk onafhankelijk blijven Friesland. Age en Sie Banstra gaan net volle op met de betinking van de slag bij Wijs. Maar herkennen wel het gevoel van vrijheid dat het Reeklif jouwt. Dit is gewoon op een de jong dat we zitten te breien. En hier zitten we bij u in de kamer. Hier zitten we in 2 regels, want ja, die jongens kwamen op enig ogenblik, maar vooral hier thuis natuurlijk. Nou, en dan moesten we met die hele club moesten we eten. En dan moest elkaar wat verzenden. Er sting altijd een hele dame op de tafel. En dat juist dan ik, die ene is aan het schaven. En die gooit het door het daar. En zo moesten we elkaar verzenden. En dus hij rookte en smookte en trok op naar Jericho. Dit weer natuurlijk helemaal goud door klef in de sneeuw hier. Maar er kwamen volkstammen kwamen erop bouwen. Ze kwamen van Laaks en Bakhuizen, uit Wijns, uit Staven. Want bij dat kleefdeel op een sliede en een motorkap. En dan bouwden we van buizen en frame en dan zetten we autostoelen op. En dan razen we van boven en dan hielden we daar een bult nog. Er zit een zwart van auto's en hier is dit een klute volk. Hier, het Sjerbe Dijkstra die skilift maken. No? Die hier de Unimog en veel te mee. We gaan een intree hebben met. Ja. Hele mooie herinnering. Vrijheidsgevoel, dat is vrijheid, dat is voor mij de eerste part van het klif. Ik zeg van, ik ben mijn eigen baas altijd geweest, ik blijf mijn eigen baas. Ik kan me wel wat bij die Friesen voorstellen die het Willem IV daar een paar op een beurlijk jont hebben, want die worden vrijheid. En dat hielden wij daar. Ja. Oren wieken, het Stedhoes in Bolsert.